knikkende knietjes, een bijzonder ritueel of gewoon 1 keer diep ademhalen en dan het podium op. Hier zie je de verhalen achter de Limburgse muziekscene. Dit is Backstage. De laatste minuten voordat ik opga ben ik altijd wel best wel nerveus. En ik moet altijd dan wel even een paar minuutjes rust pakken om een beetje in een soort van zone te komen. Maar ja, als ik dan eenmaal het podium opga, dan is het helemaal weg en dan ben ik helemaal happy. Dit is Nora Rhodes uit Brunsum. En ik maak Engelstalige popmuziek. Nora heeft onlangs haar debuut-EP uitgebracht. En hij heeft nu al 10.000 streams, dus dat voelt echt heel crazy. Maar ja, ik ben er super blij mee, want dit is wel gewoon iets wat ik wil doen als artiest zijnde. Dus ik ben al blij dat mijn debuut al zo positief wordt ontvangen eigenlijk. Haar debuut-EP is online uitgekomen, dus dat is toch iets anders dan fysiek in de hand. Maar dat moment van online zetten, dat blijft net zo spannend. Voor elke release tot nu toe zit ik dan, net omdat elke song komt om 12 uur precies uit, zit ik dan altijd met mijn familie aan tafel en dan mijn moeder die doet dat altijd super schattig en dan maakt ze allemaal drankjes en zo voor ons. En voor mijn EP had ik allemaal dingetjes gebakken en had ik wat vrienden ook uitgenodigd en zo. Dus ja, voor elke release doe ik zeg maar wel wat leuks. Ik ben begonnen met muziek maken toen ik 5 jaar oud was. Toen ging ik op pianolessen omdat ik Coldplay had gehoord. Ik was helemaal fan. En ik had mijn eerste liedje geschreven toen ik 12 was volgens mij. Dus ja, sindsdien maak ik mijn eigen liedjes en zo. Een heel kenmerkelijk iets aan mijn nummer is dat ik vaak, ja, ik schrijf natuurlijk wel een beetje voor de heartbroken tieners. Daar schrijf ik voor mijn eigen doelgroep vooral. Dus ik denk dat je dat wel heel erg uit mijn muziek kan halen. Maar vooral ook een beetje de combi met het thema relativeren en ook gemixt dan met wat subtielere elektronische productie. Dus ik denk dat dat een beetje wel een mix is van mijn muziek. Nou, een goed optreden voor mij is als ik echt in een soort van zone zit. Dus als ik zeg maar helemaal in de songs ben en als ik mijn teksten voel, dan weet ik ook dat mensen in het publiek het kunnen voelen. Als ik heb opgetreden en dan daarna iemand naar mij toe komt om te zeggen dat iets ze heel erg hebben geraakt of dat ze aan het huilen hebben gemaakt, dat vind ik altijd wel heel speciaal om te horen. Omdat ja, dat doet ook wel wat met mij toch als je hoort van iemand dat iemand dan moet huilen nadat je hebt gezongen of zo. Dus dat is voor mij wel altijd een fijne reactie om te krijgen. Een van mijn hoogtepunten is denk ik nu toch wel tot mijn EP uit is. Tot ik nou echt zeg maar een soort van startpunt heb van mijn muzikale carrière eigenlijk. Dat is wel heel fijn en ook bijvoorbeeld deze zomer mag ik op wat festivalletjes spelen. En vorig jaar ook heb ik ook al een paar mogen meepikken. Dus ja, dat soort dingen. Dat ik nou zeg maar echt ben begonnen met mijn carrière eigenlijk officieel. Sinds dat mijn EP uit is. Ondanks dat haar debuut-EP het al hartstikke goed doet, heeft ze natuurlijk nog steeds grote dromen. Mijn grote droom is denk ik toch wel om op Pinkpop te staan. Pinkpop, mainstage, headliner. Dat. Klein beginnen. Klein beginnen, maar nou, het mag wel wat groter voor mij.